Ja, vrienden, de laatste tijd, bij elke video die ik maak, ja, dan krijg ik reacties met van jullie en die zeggen dan elke keer van, ja, dan had jij maar geen VVD moeten stemmen. Ja, jij met je VVD, dat krijg je ervan, Harry. Ja, ja, maar jij moest toch zo nodig de VVD steunen? Ja, en vrienden, ik heb toen uitgelegd waarom ik VVD heb gestemd. Dat is gewoon zuiver strategisch geweest. Ja, ik dacht bij mezelf, ik steun de VVD en daarmee hou ik Timmermans, zeg maar de groengoeroe, uit het torentje. Dat was gewoon de insteek van het hele verhaal. En het leek mij toen het beste om de VVD te stemmen, terwijl de VVD, dat heb ik toen gezegd, die had helemaal van niemand een stem moeten krijgen op dat moment. Want die hebben de afgelopen jaren alleen maar gefaald, dat weten wij. Ik had geen zin om Omtzigt te steunen, dat vind ik allemaal iets te braaf en iets te christelijk en iets te katholiek allemaal. Dat is, en de PVV, dat heb ik al gezegd, Wilders, met een aantal punten van hem ben ik het helemaal niet eens. Dus dacht ik van, nou, geen Omtzigt, geen Wilders. En de Caroline, ik dacht bij mezelf, die wordt te klein. Dus dat heeft helemaal geen zin op dat moment om daarop te stemmen. Dus koos ik toen VVD. Zo zit het. Maar ik kan nu wel zeggen, ja, ja, en dat is officieel. Daar komt ie. Ik heb spijt van mijn stem op de VVD. Hebben jullie dat nog? Goed, dan hebben we dat eventjes nu afgehandeld. Oké? En vrienden, laten we elkaar nou niet verkeerd begrijpen, want jullie denken dan maar steeds van, ja, maar Harry wil geen PVV, dus waar staat Harry dan? Harry staat rechts van het midden, vrienden. Daar staat Harry. Strak, ja. Harry staat één ding en dat is zeker, ik wil helemaal niks met links te maken hebben. Ja, links, ja, niks woke. En niks klimaatkneuzen, dat wil ik allemaal niet. En allemaal deugneuzen wil ik ook allemaal niet. Politiek correct wil ik ook allemaal niet. Alles eerlijk delen wil ik ook allemaal niet. Dus niks links voor mij. Nee. Dus dit kanaal vanaf nu. Dat zou je eigenlijk kunnen noemen het kanaal van de drie L's. Drie keer L, ja. Laat links liggen. Dat is hem. Ja, vrienden, onthoud dat nou. En dat is ons motto hier. Hey, onthoud je hem? Laat links liggen. Hey, Den Haag.